De Pioniersprijs van Zeeland. Wie gaat er met dit beeldje en €5000 vandoor? De Pioniersprijs is de prijs voor het meest innovatieve idee van Zeeland. En die wordt vandaag uitgereikt. Maar voordat het zover is, laten we eerst een paar kandidaten aan u zien. Nou, een van die bedrijven is Oos International. En dat heeft alles te maken met deze units. Roeland, waar kijken we nou eigenlijk naar? Ja, je kijkt hier naar de Oos Greta. Dit is een afzinkbaar accommodatievezel. Schip. En wij werken hiermee in Brazilië. Wij liggen daar in een olieveld van de Braziliaanse oliemaatschappij. En wij verzorgen services omdat ze die olieplatformen willen repareren. Wij bieden hierbij accommodatie voor 500 man. En ook met het dek en de kranen kunnen wij allerlei services verlenen om dat platform waar wij naast liggen te repareren. Vorig jaar waren we nog maar met 4, 5 man. We zijn nu wel gegroeid naar een man of 20. Dus we zijn wel stevig aan het groeien. Dus Oos International, dat kleine Zeeuwse bedrijf, dat kan straks een heel groot wereldbedrijf nog gaan worden. Ja, maar de Leon is erg vastberaden. De roots zullen altijd hier blijven liggen. Wat doen jullie precies? Nou, we hebben een compleet nieuwe technologie ontwikkeld om lenzen te kunnen maken. Vroeger werden lenzen alleen maar met werktuigen en met schuren, polijsten, dus heel veel werk, werden lenzen gemaakt. Toen zijn we gaan nadenken, hoe kunnen we dat flexibel krijgen? En in 3D printen is natuurlijk een manier om snel een productje op te bouwen. Alleen daar leg je laagje op laagje en dan moet je enorm veel nabewerken. Dus we hebben de 3D-printers terzijde geschoven en zijn een compleet nieuwe printer gaan ontwikkelen. Waar nieuwe materialen moesten, op een nieuwe manier software. Dus in plaats van laagje op laagje schieten wij druppeltjes af. En dit zijn een van die druppeltjes? Ja, dit zijn lenzen. Die zijn dus eigenlijk via een druppelproces uit de printer gekomen. En dat doen wij dus. En waar gebruik je dit nou voor? Nou, er zijn optische designers. Die maken een design van een bepaalde lens. Voor in een PlayStation-achtig apparaat of voor in een lampje. Of misschien zelfs voor uw oog. In de toekomst zou je je ogen kunnen laten scannen. En dan kunnen we bijvoorbeeld de perfecte bril scannen. Deze is ook in de printer gemaakt? Ja, dit is werelds allereerste 3D-geprinte bril. En die is gemaakt eigenlijk voor koning Willem-Alexander toen hij hier Zeeland bezocht. Hij heeft die op zijn neus gezet. En sinds dat moment komen eigenlijk alle optische eyewear bedrijven, die komen naar ons toe. Hoe staat hij nu? Ja, die staat goed. Ja? Beter dan Willem-Alexander? Ja, ik zou hem ophouden. Andere genomineerde is Snappic en dat is onderdeel van Fotoverschoren in Vlissingen. Je hebt hem hier al op staan, hè, Snappic. Wat is het precies? Snappic is een app om heel makkelijk je foto's te kunnen bestellen vanaf je smartphone. En naast foto's ook ansichtkaarten kunnen maken. Je kan er canvassen mee bestellen, et cetera. Het is eigenlijk een totaaloplossing voor mensen die meer met foto's willen doen en geen kabeltjes willen gebruiken. Soms moet je als werk beginnen en dan word je heel groot. En dan heb je moeten pionieren tegen de stroom in, past allemaal bij Zeeland. En het is ook heel mooi dat Leon Hoofddeelde zojuist zei dat hij ook iets voor Zeeland wil doen. Net terug uit Brazilië. Ja. Dat moet mooi thuiskomen zijn zo. Ja, inderdaad. Net terug uit Brazilië. Ruikt u het? Ja, redelijk vermoeid, maar absoluut ontzettend blij. Absoluut. Nou, je hele privéleven, alles geïnvesteerd in het bedrijf. En als het dan inderdaad tot ontwikkeling komt, is dat een hartstikke mooie beloning uiteraard. Maar ja, dat is een stukje Zeeuws doorzettingsvermogen, denk ik. Absoluut.